20 jaar geleden wienen de Veenstra Flyers voor het laatst kampioen. Toppers van Doe, Jack de Heer en Gordon McDonald iepen dit seizoen. En de ambities binnen nou lieke grut als Doe destijds. Sport is natuurlijk hartstikke makkelijk op papier te realiseren, maar je moet het op deze manier doen. Nou, ik denk dat we een goede coach zijn. Ik bedoel, we krijgen het contract met Chris nog een jaar verlengd. Chris wordt altijd in zijn tweede seizoen kampioen. Nou, dit is zijn tweede seizoen, dus ik bedoel, die verwachtingen mag ik wel zetten. De Flyers iepen je oertjoegend, want al na 50 tellen is het 1-0. Terug de nieuwe speler Joey Oosterveld. De Amsterdammer loekt de karre Jeretjen geleen. En diezelfde Oosterveld scoort binnen 4 minuten zijn tweede. En belevert zijn debuut bij de Flyers. Ja, goed begin. Eigenlijk vanuit het start veel druk op het doel. En eigenlijk meteen druk en schoten. Nou, dan krijg je ze vanzelf. Dus. Joey Oosterveld. In de tweede periode wordt duidelijk dat er meer scutters in het team zitten. 3-0 Sean Collymore. En dan gaat het heel hut in het eerme geleen. Want er is het al 4-0 terug Jeroen van Alphen in dezelfde minuut. Er dreigt een monsterscore. De tweede goal is weer van Joey Oosterveld. Hij liet hem echt zien in zijn eerste thuiswedstrijd. En daar is dan de treffer van Sander Dijkstra. En die brengt de eindstand van de tweede periode op 6-0. Het gaat crescendo met het team van Chris Eimers. En in de tweede periode dan wordt deze powerplay situatie prima uitspelen. Door Adam Kornijko. 0-0. En de eindstand komt op naam van een jongen van de eigen opleiding, Kevin Nijland. Hij maakt de 8-0. Een prima start van de Flyers. Joey Oosterveld had de blommen. Hij wordt man of the match. En dan Chris Eimers om mij de kampioensdruk om te gaan. Het antwoord is eigenlijk heel simpel. Druk is er niet. We hebben een doel. En dat spreken we ook gewoon uit. En we gaan er alles aan doen om dat doel te bereiken.